Ja, de Frieske Muziekwieken bij Omroep Friesland. Op de radio draaien we alleen nog maar Frieske muziek. En kist ook weer stemmen voor de Frieske Top 100. En alle dagen geven we een paard met een Frieske artiest. Koest en kist die opjaan voor een huiskamerconcert op comadel.nl. En we beginnen maandag in Driesem. Bij de familie Ludema. Goedemorgen. Ja, goeie. Wat is de bedoeling? Ja, ik kom even voor Comadel, eigenlijk. Dus, Oh, ik dacht voor hey, ik denk die man die zal mij even lekker in beeld brengen, maar dat is er van de morgen net bij. nee. Dus Comadel, je ga je opdoen, toch? Ja, ik ga me al opdoen, jong. Maar ik verwacht je door de bleker, ik verwacht je net allemaal mijn camera. Ludema is groot fan van Doe de Bleker. Hij houdt wel van een beetje karakter. Nee, puur voor Doeren. Door artiesten alle eer ten aan, maar Doeren mijn man, dat is de man, dat is puur natuur, die had iets. Ik weet niet eens dat het nou de zanger is, het is meer de persoon. Het is alles wat er doet, alles wat er, hoe er is. Ja, een geweldig meisje vind ik het. De stembus van de Frieske Top 100 is ook weer hierpen. En wat had Ludema eigenlijk op Ian? Pieter Wilkers. Met welk liedje? Paard waarom? Nee, terug. Gewoon schijn uitkijken. Dat hoeft niet. Dat was het eerste plaatje wat ik net had op de radio na de geboorte van mijn zoon. Dit is van mij. Dit wordt nooit meer hobby. Had ik nou hobby jongen. Hij is net echt heel handig met die tablet, of wel? Maar in elk geval, laten we het zo zeggen, hij heeft niet echt veel met ICT opgehaald. Nou, jij wel? Ja, ik wel. Al volgens mij sinds het feit dat ik 5 jaar geleden een DS kocht, ben ik eigenlijk niet meer van technologie te weerhouden. Het lijkt het nou alsof er wel wat lol in krijgt. Ja, nu wel. Volgens mij vindt hij dit eigenlijk een ervaring wat dat betreft. Doe de Bleker van Staren wie een beetje verdwaald daarin tegen Noorden. Maar daar is er dan toch. En hij pakt hut zijn gitaar. Hij lag al een week wat op kamer 108. Nou, we zeiden euthanasiedokter, dat is toch een pracht. De dokter is een prikken, maar wat hebben wij bald toen het wezen su. Wat verdikken, toen brak die verrekte naald. Onkruid vergaat niet, onkruid vergaat niet. Het is niet best, het is en het blijft een pest. En dat voor 7 en 3. En was nog bij het slotconcert wezen van de Muziekwieken bij Geert van Thun. Bij Iris Kroes, Johannes Riepma en Vangrail. Jou dan antwoord op de vraag: hoe heet het laatste album van Johannes Riepma? Mail die een antwoord naar bient@omroepfriesland.nl. Sjoch morgen weer, want dan ben we op een paard met Janneke Brakels.